gröna småstjålen och en annan exakt in om en hele mooie afstand krijgen we die boven maar met een hele mooie sprong en een hele mooie sprong van Steurne met die die ja dan ga je het hier wel volgens mij joh maar een licht beetje in en dan kom je helemaal naar de overkant maar over 10 joh in de bovenpak en na het bros was het heel goed in die bovenpak maar ik een hele mooie sprong vast en een hele mooie sprong ja die weer wordt wel weer verloren allemaal 20 meter 48 dan leidt baltje op en ik denk dat we nou de 20 meter standaard misschien 20 meter 80 maar als hij die kennen daar bieden. Ja, ga door, ga door. Heel goed, die post maken een hele mooie sprong van ja. En die springt hier makkelijk. Oh ja, makkelijk. Ik krijg een baas naar de overkant aan. Ja, dat zegt hij. Coachbaas maakt een hele mooie sprong. En ik krijg er een naar de overkant. Ja, een hele mooie sprong. En dan wij gewoon er omheen natuurlijk. Keurig met z'n dier. Ja, en dan wij waar van de lengste adem had, die wint het. Maar Simon wel hem goed, maar die toch wint zelf jongens. Ik pak het hier rustig al goed ik toch. Ik ben nog geen uitvreedkramer. Ik spring in de pracht en op bonsblijven zit ik heel mooi in de polspak en dit er maar redelijk deel te horen. Weet niet in de polspak, er vind een hele mooie sprong en dit voor die baltje. Keuren met je die in trok, vreedkramer van het Heimsteen. Ja, ze maken het in de tweede klas. Daar hebben we ongeveer herintreden gemaakt. Ik heb in ieder geval om iets te maken, herintreden. Wist een auto, die maakt er een hele mooie sprong van. Gerrit nog weer voorbij het baltje en gaat jammer genoeg dan heel zwaar. Noteren we nou zo van 14 meter en 40 centimeter. Maar die zal weer een handwerkje bieden. Pakt een hele mooie sprong. Dit 4 voorbij het baltje. En het baltje dat leidt maar van 14 meter en 6 centimeter. En die houdt van hier zelf weg al. Belt natuurlijk.